is tegen jou. Wij zijn met jou. Dictatori. Marihuana, sigaret, alcohol, slapeloze nachten, vechten op school, vechten op straten. Je kan niet goed slapen, je krijgt aanvallen van de duivel. Heb je problemen? En je ziet dat als ik nog steeds blijf in deze wereld en net kijken wat de wereld zij en net brengen voor jou, je zal een grote probleem hebben naar jouw toekomst. Na 5 jaar, hoe zal jouw leven zijn? Wij zijn hier met een speciaal evenement. Pego evenement. Omdat als er is iemand om uw leven te vernietigen, wij zijn hier om u te opdelen. Het maakt niet uit wat is uw probleem. Wij roepen u aan. Kom bij ons. 4 oktober. Wij zullen hier zijn, klaar om u te helpen.